Dag Sinterklaas. Dag. Weet u niet, mijn Veva? Ja, helemaal. Van de radioomroep Land van Kuik? Ja, ben blij u te zien. Ja, geweldig zeg. En wie zie ik er allemaal staan? Mevrouw Olga Geurts van de PAS. Martin van Staveren. Ik zie daar Ben van der Hork. Bart. Ja, Bart. Zie je bijna goed. Wie is dat ook alweer? Bart Cox. Maarten Pieper. Klopt hè? Ja. Ben Pieper. Hier, ja, die. Nee, die staat daarachter. Kleine Ben. En meneer Zuidwijk, geloof ik. Ben. Ben Zuidwijk, zie je? Allemaal Bennen. Jongen, jongen. Het beginnen B, de B. Allemaal. En de fotograaf. Dat is de fotograaf. Waar bent u van? Dat is mijn collega. Oh, dat is uw collega. Jeu Bussers van Omroep Land van Kuik. Juist, geweldig. Jeu. Oh, maar die ken ik nog. Die heeft altijd bij de sporthal gewerkt. Hier in Boksmeer. Want daar ben ik veel keren geweest. Veel besteden, hè? Goed bezig, ik heb natuurlijk ook het grote boek meegenomen. Nou, iedereen heb ik al welkom geheten. En waarom ben ik hier naartoe? Ja, waarom zijn we hier eigenlijk bij elkaar gekomen? Er is een verzoek ingediend, binnengekregen via de Pieten. En aan mij gevraagd of ik een prijs wilde overhandigen. En die prijs, dat is niet zomaar een prijs, dat is een stimuleringsprijs. En die stimuleringsprijs, is natuurlijk heel erg goed initiatief. Want ik heb de reden gehoord waarom die ingezet is. De bedoeling is, en ik weet het als geen ander, dat het heel belangrijk is dat je een goed winkelcentrum hebt. Vooral in mijn business. Cadeaus uitdelen, cadeaus weggeven, alles voor de kinderen, want kinderen hebben de toekomst, dan is het belangrijk dat je een goed winkelcentrum hebt. En dat winkelcentrum moet er ook, naast dat goed moet zijn, ook netjes zijn. En het moet een uitstraling hebben. En daar is die stimuleringsprijs eigenlijk voor bedoeld. En is daar de eerste keer door de Vereniging van Vastgoedeigenaren, Centrum Boksmeer, VVCB, als ik het even... Klinkt heel goed. Dus zo klinkt dat. Die hebben die prijs in aangesteld en die wordt nou uitgedeeld. En daar waren 3 gegadigden. Dat wil ik toch even vermelden. Het kantongerecht, hier op de, aan het eind van de straat, hè, bij het Wilhelminaplein. En... Hoks Fotografie in het Raapstraatje. Een straatje wat eigenlijk een vergeten straatje is. En vroeger een heel belangrijk straatje was. Want dat werd heel veel gebruikt en was ook voor de verbindingsstraat. Dat was ook een van de geraden. Maar er is maar 1 winnaar. En dat is in dit geval... Ik sta daarnaast het gebouw De Pauw. Goed gekozen. Door Maarten natuurlijk, of niet? Want... We doen alles samen. Alles samen, kijk. Ja, maar het voordeel is... Bij het gebouw De Pauw... Dan kun je dus ook zeggen... Ik ben daar trots op. En daar hebben wij in Nederland een hele mooie uitdrukking voor... Zo trots als een bouw. Mag ik één van jullie, de vakjury, want Sinterklaas heeft het niet bedacht hoor. Ga er maar niet vanuit, want ik heb er geen verstand van. Ik heb veel verstand. Wel in mijn werkzame leven heb ik heel veel met winkels te maken gehad. En ik zal het verklappen. 45 jaar geleden... Toen was ik hier in de Kloostertuin zelf nog even werkzaam. Als Sinterklaas? Nee,
Ik was toen in opleiding. Oké. Ja. Ja. Ja, ja, want het is bijklussen, ja. Sinterklaasopleiding. Ja. Sinterklaasopleiding. Mijn vader was Sinterklaas. En mijn opa ook. Ik spreek de waarheid. Want je weet, Sinterklaas spreekt alleen maar de waarheid. Dus het is van generatie op generatie. Maar ik zou eigenlijk de onderbouwing van de vakjury graag willen horen. En dat is wat iedereen eigenlijk goed zou moeten weten. Wie mag ik daarvoor uitnodigen? Ben van der Hoek. Bart. Ik ben zo in de bennen. Ja. Kunnen uitleggen, ja. Ook voor de omroep Land van Kuik, want het is toch belangrijk. Waarom wordt dit nou uitgekozen? Ja, ik kan er iets voor vertellen. Ja. Nou, hier heeft heel lang een bankgebouw gestaan, sinds de jaren 70 dacht ik, 80. En nou, toen dat nog in gebruik was, had dat ook enige dynamiek. Ik kan me nog herinneren dat we op vrijdagavond hier gewoon letterlijk geld gingen halen. Stond je in de rij om naar binnen te gaan. Je ontmoette mensen en dat had dynamiek. Maar die dynamiek die is gewoon helemaal verdwenen de afgelopen jaren. Dus hier stond een plek die niet meer de functie had die het had moeten hebben. Nou, de initiatiefnemers hebben dat goed opgepakt door ook op een duurzame manier aan te pakken. Dus niet meteen slopen en vernieuwd te bouwen, maar gekeken naar wat er aan casco, zeggen wij dan, staat. Nou, dat hebben ze goed gedaan. En wat ook heel bewonderenswaardig is, is dat er meerdere functies ingekomen zijn. Dus wonen, winkels. En dat geeft zoveel dynamiek in een centrum. Want je moet niet alleen maar winkels maken, want dan is het om 6 uur dood in dit dorp. Dus veel meer. Nou, dat is hier dus gebeurd. En wonen en winkels. En dat is ook van een juiste schaal gebeurd. Dus niet één hele grote winkel, maar je krijgt toch het idee dat het kleinere winkeltjes zijn met een menselijke maat. Nou, dat allemaal bij elkaar, dat heeft een heel erg positief effect op Boksmeer. En met name in dit gebiedje. En dat trekt weer mensen aan, enzovoort, enzovoort. Dus ja, dat hebben wij met z'n drieën heel erg gewaardeerd, dit initiatief. Nou, geweldig. Fijn om dat te horen. We kennen nu de onderbouwing. Dat kan mooi, is het op de radio. En dat komt natuurlijk ook in de pers natuurlijk tot uitdrukking. En daarmee zou ik dan de twee eigenaren, Bart en Maarten, de prijs willen overhandigen. Maar voordat ik er toe overga, ik heb ook nog gemerkt dat jij, Bart, prachtige mooie tekeningen aangeleverd hebt. Want jij kan toch goed kleuren, hoor, vind ik. Dat heb je toch wel erg goed gedaan. Heeft hij de jury omgekocht, Sinterklaas? Ja, maar nee. Hij is wel één keer buiten de lijntjes gegaan. Ja, bij de elleboog, daar schoot je uit. Maar goed, dat kan gebeuren natuurlijk, hè. Niets is menselijk. Dus, maar eventjes de prijs. En aan wie van de twee mag ik het overhandigen? Aan allebei. Kom erbij. Dan gaan we eventjes een beetje draaien. Ja. Je weet, het is coronatijd. Ik mag geen handen geven. Ik ben boks wel. Dat mag. Ik ben gisteren nog bij de Weierwereld geweest met de kinderen. We hebben ook allemaal netjes op afstand gezeten. De hoogste klasse, er was één klas die waren besmet. Die moesten naar huis toe. Dus je ziet hoe snel het om zich heen kan grijpen. Dit is de prijs. Hij zit natuurlijk verpakt. Meestal geven ze zo de prijs en staat er de tekst op. Maar Sinterklaas doet alles verpakken. 1000 euro. Niet mis. En die 1000 euro is natuurlijk niet om in je zak te steken. Of onderling te verdelen. Maar is bedoeld om gezamenlijk met in de eigenaren, of tenminste de huurders, acties te ondernemen waarin we voor het volgend jaar weer een stimulering hebben naar het volgende prijs. Beloofd? Ja, absoluut. Heren. Beloofd, dankjewel. Fantastisch. Applausje. Ik vond het een gezellige bijeenkomst. Ik vind het ook fijn dat Cas eventjes als Piet gespeeld heeft. Want je moet toch altijd een Piet hebben waar je dus zegt, maar dat is de Zwarte Piet. Sinterklaas, mag ik iets vragen? Natuurlijk. Nou is die prijs uitgedeeld en aan dit prachtige gebouw achter ons. Ja. Maar weten degenen die daar nu de winkel hebben en wonen, weten die dat ook? Daar ben ik van overtuigd. We gaan ze in ieder geval besteden aan
het gebouw en de bekendbaarheid van het gebouw in het centrum van Boeksmeer. Kijk. Dat is de bedoeling. Juist. Dus het komt ten goede aan de mensen die hier een nering hebben in het gebouw. Ja. Nou, geweldig. Dat moet goed komen. Zeg, ik denk dat wij met z'n allen... Dag meneer Jansen. Alles goed? God, uw haar zit goed vandaag. Iedereen is in de plaats. Ja. En meneer Murkens voor, bok, voor de bokken. De bokrand, actueel. Dit eventjes vermelding maken in de laatste uitgave. Zeg, wat zullen we doen? Gaan we nog een kopje koffie drinken? Of laat je Sinterklaas hier gewoon maar staan? Hé, Jacques Smit van het centrummanagement, ook al aanwezig? Ja, zeker. Wel toch oh, ik zie het, boodschappen doen. Heel goed, ja. Ja, niet dat je naar Kuik toe gaat, hè? Nee, gaan we met Sinterklaas. We gaan een bakje koffie doen. We willen eerst een foto met Sinterklaas. Ja, dat kan. Vandaag ja, natuurlijk. Daar is het land van Kuik. Ongeveer een half uur Sinterklaas. Ja. Even moet ik ook wel. Heb je het erop gestoken? Ja, we staan hier bij Bart Cox en bij... Maarten Pieper. Ja, ik wist wel jouw achternaam, mijn voornaam. Hoe is dit initiatief ontstaan? Dat zei ik heel kort. Het pand dreigt leeg te komen staan. We hebben een afspraak hier gehad met centrummanagement. Een aantal mensen vanuit het centrum. En daar was Maarten ook bij. En we kennen elkaar eigenlijk al vanaf kinds af aan, maar ik nooit contact of in die zin. Toen liepen we hier naar buiten, precies hier waar vroeger de ingang zat. Toen zeiden, zullen wij kijken of we er iets van kunnen maken? En toen was de vraag, wie heeft er een architect? Toen zei Maarten, ik heb wel een architect. Ik zei, nou, dan gaan we dat doen. Zo is het gekomen. Deze snelheid. Kijk, heel vlug. Ja. Nou is dit pand gekozen, maar er waren nog twee andere genomineerden, of niet Maarten? Absoluut. En zeker ook winnaarachtig wat mij betreft. Nou, de eer is ons te beurt gevallen dit keer door de vakjury. Daar zijn we natuurlijk super trots op. Dat zei Sinterklaas ook al. Maar hopelijk dat er nog de komende jaren heel vaak deze prijs uitgereikt gaat worden. En dat het aanleiding kan zijn voor meer eigenaren om aan de gang te gaan in Boksmeer. Want Boksmeer is het waard. Dus het is beslist niet eenmalig? Zeg nooit. Als er kansen zich voordoen, dan dan doen we dat natuurlijk. Want inmiddels zit het vol, het gebouw. Dus het werkt ook. Het lijkt ook te werken. Mensen zijn tevreden, ondernemers zijn tevreden. Dus er andere dingen voorbij komen waarvan wij denken dat we er iets aan moeten doen. Dan of hij doet het zelf, of ik doe het zelf, of we doen het samen. Geen idee. We zien het wel. Jullie hebben een jury gehad. Hoe zijn jullie tot een jury gekomen? Hebben jullie bepaalde mensen moeten kiezen? Nou, het is helemaal buiten ons omgegaan natuurlijk. Want wij zijn alleen maar de winnaars. En wij vernamen vanuit de vastgoedvereniging inderdaad dat wij uiteindelijk genomineerd waren. En tot 5 minuten geleden wisten wij van niks en werden we in één keer opgebeld dat we mochten verschijnen en om deze prijs in ontvangst te nemen. Dus daar zijn we nogmaals heel trots op. Nou, je hebt nog nooit met zo'n mooie prijs in het boek van Sinterklaas gestaan, nee, hè? Nee. Het was ook wel erg veel werk, hoor, dat die kleurplaat. Goed, ja, één keer ben ik uitgeschoten. Ja, daar hebben meer mensen iets achter de elleboog, dus wat dat betreft. Ik wil jullie feliciteren met jullie prijs en geniet ervan. Dank je wel. We hebben juist de horing gekregen dat dit pand en ook met de andere winkels die in dit pand zitten, de eerste prijs hebben gewonnen van het mooiste het pand in het winkelcentrum van Boeksmeer. En de eigenaar de eigenaren van het pand, die hebben dus die prijs ontvangen. Mijn vraag is, bij wie sta ik? Ik ben Janne, samen met mijn vriend Marcel, de eigenaren van de Zuivel van Boeksmeer. En komen jullie ook uit Boeksmeer zelf? Nee, we komen uit Stevensbeek. Niet zo ver weg. Nee, jullie... Nog in land van Kuik. Ja, kijk, inderdaad. met corona, merken jullie indirect er ook wat van? Of kunnen jullie zeggen van gelukkig, wij kunnen nog doorgaan? Natuurlijk zijn wij heel blij dat we door mogen gaan. Maar natuurlijk merk je het wel in de winkelstraat. En natuurlijk, nu komen de feestdagen eraan. Dus mensen komen toch wel hun spulletjes halen. En wij proberen dat zo verdeeld mogelijk te doen. Dat iedereen de ene 's ochtends, de andere 's avonds, eind van de dag komt. Om zo verspreid mogelijk te houden. Ja, wij merken juist alleen maar omdat de horeca nog dicht is dat mensen thuis meer gezellig gaan maken.
En daar hebben wij natuurlijk profijt van. Dat is natuurlijk niet het leukste om, maar zo merken wij het wel eigenlijk. Ik hoop dat het wel een keer voorbij is, maar tot nu toe hebben wij nou, we mogen niet klagen, laat ik zo maar zeggen. Maar in ieder geval, degenen die de prijs gewonnen hebben, de eigenaren van het pand, die nemen nog contact met jullie op, zo zeiden ze het. Dus ik zou zeggen, nou, ben benieuwd. Ja, toch leuk dat het pand waar jullie in zitten, gekozen is tot het mooiste pand. Dit is ook het mooiste pand van de twee. Ja, we zijn er ook kijk, heel erg blij. Dat is ook niet, dat vond de jury dus ook, dus ik zou zeggen, daarmee gefeliciteerd. Dankjewel. Fijne dag.